er is hier eigenlijk van het begin tot eind te zien hoe een dennenappel werd geoogst, om het zo te zeggen, met als doel om daar weer een product van te verkopen. Hier in deze kokers, in deze bakken, werden de gesloten dennenappels bewaard totdat ze in de oven nodig waren. Dan werden ze hier in jute zakken gestopt door middel van die ton. En dan gingen ze naar de eigenlijke eest om geëest te worden. Dit is dan de oven. Dit is eigenlijk het hart van de hele eest. Hier worden deze dennenappels, die worden opgestookt totdat ze zo zijn. En je zag het net al gebeuren. Dan komen de zaadjes eruit en die zien er zo uit. Het idee van het, er staat hier een mooi oud gebouw in Stroe, waar te weinig mee gedaan werd, vinden we jammer. En gaf dat natuurlijk ook wel de aanleiding om er wat mee te doen. Ja, dat is zo uniek dat het gewoon nog de enigste werkende is. In Nederland waren er meer, ik weet niet hoeveel, maar dit is eigenlijk de enigste die nog over is.